Een neusbeer, mini-baargje of dogs een Bennet-wallaby. Jo kunnen ze alleer adopteren bij Science Safari in Veenwouden. De coronacrisis hakte namelijk flink in. En om de kosten wat dekken te kunnen, kan Elsenien zo'n te begin van dit jaar symbolisch een beest adopteren. De actie rent boven verwachting. We zijn al, ze staan gewoon een week verder en we hebben al meer dan 100 adoptanten. Ja, dat het zo goed erin is, dat hingen we eigenlijk net wat te hopen. En want je, na een week is voor die eerste dag al dat zoveel mensen al in actie kwamen, toen dachten we was van god, dit kon wel eens een succes worden. Maar de actie Adopteren Dier kunnen mensen kiezen uit 3 verschillende adoptiepakketten. Daarna kunnen ze uit zieke hokken beesten adopteren willen. Ook kunnen ze een berichtje op de website achterlaten en dan komt soms bijzondere verhalen zien. Ja, er is eigenlijk één verhaal die er voor mij wel uitspringt. Er was vroeger een paken en die kwam hier altijd met zijn bijersband. Nou, die paken die libert inmiddels net meer. En toen zijn de nijbesteden die zijn van goh, wat zo'n wij het nou mooi vinden dat de namen van paken een jaar lang bij een verbloot komt te hingen. Nou ja, ten nagedachtenis dat hij er altijd met zijn bijersband heen ging. En als je dat al lezen, dan komt dat wel even binnen. In totaal kunnen mensen een kaarmaatje uit zo'n 20 beesten. En een peer binnen wel erg populair. Dat is onder andere de dwergguide. Ik had de indruk dat een protte ouders hun been eigenlijk een dwergguide cadeau doen. Misschien omdat ze denken, nou, in de tuin kunnen we hem net horen, steeds, maar nou, dan adopteren we hem, dan had het been toch een dwergguide. De Prevost-steekhoorn, dat is echt een beestje die springt er wel echt uit. En de Europese oer, dat zijn eigenlijk wel de 3 populairste beesten. Hoewel een aantal beesten haren dus gezwargen hoe het te meidjen, of ze wel genoeg eten hebben, binnen er ook een peer die nog wel wat stiepe broeken kennen. We zien bij de struisvogel. Ik vind zelf een prachtige diersoort. Ik denk dat de meesten dat ook denken, want ze hier komen maar ja, om te adopteren vind mensen het misschien toch een beetje huberig, neem ik het waar. Er is tot nu toe 1 persoon hebben mij die de struisvogel adopteerd had. De rede ibis is net populair, terwijl het een hele mooie vogel is. Ik denk dat er een beetje minder bekend is, waardoor er meesten er daar net voor kiezen. Maar je deelt wat Science Safari ophelpt, wordt de beste verzwarging ondersteund. Al is dat lang net genoeg voor op de langere termijn. Ik kan wel zeggen dat we op dit moment krijgt we €10.000 heen naar binnen. Dat is natuurlijk ontzettend veel geld. Tegelijkertijd dat je zegt hoeveel we missen, dat is een veelvoud daarvan. Dus daarom bezie ik het ook te zeggen van zoveel weekend keer weer de beste van verzwaarden. Want dat is misschien iets tastbaarder voor de meesten. Maar als je zegt, wat kost dat nou? Nou, dat kost dus best wel heel veel om een dierentuin overeind te houden.